Ik ben Marit en ik zit hier vandaag met Stephanie. Wij zijn in de Boekenberg in Spijkenisse en ik ga een gesprek hebben met haar over haar passies. Hoi. Hallo. Hallo. Leuk dat je er vandaag bij kon zijn. Dankjewel. Zou je me wat meer willen vertellen over jezelf en over de passies waar je vooral mee bezig bent? Ja, natuurlijk. Allereerst bedankt dat ik hier mag komen. Leuk. Zoals je al zei, ik ben Stephanie. Mm-hmm. Ik ben 28 jaar. Ja. Ik heb een heleboel passies en een heleboel hobby's. Ik ben een heel creatief persoon. Mm-hmm. Dus ik ben het liefste met van alles bezig. Van tekenen, tot schilderen, tot muziek maken, tot spelletjes doen. Ja. Dus ik ben een bezig bijtje. Ja. Leuk. De mensen die kunnen jou ook van andere dingen kennen. Je staat al wel vaker voor de camera. Zou je daar wat meer over kunnen vertellen? Ja, dat klopt. Hiernaast doe ik ook Voorne Putten Spreekt. Ja? Daarbij ga ik de straat op om wat stellingen, wat vragen te stellen aan de mensen in de omgeving van Voorne Putten. Leuk, vet. En je vertelde net ook dat je bezig gaat met muziek. Is dat dan vooral muziek luisteren of speel je zelf ook een instrument of zing je? Alle drie. Leuk, ja. Echt? Ja, voornamelijk voor mijzelf, uit pure hobby. Ik zou niet zo snel de straat op gaan met mijn gitaar en ergens gaan spelen. Nee. Het is echt iets wat ik mezelf heb aangeleerd voor mijn eigen plezier. Zelf de gitaar opgepakt, zelf akkoorden geleerd. Ik kan geen noten lezen, absoluut niet. Ik doe alles een beetje op gehoor en op gevoel. Ja. Voor mijn eigen plezier. En ik geniet er enorm van. En ben je daar al heel lang mee bezig? Op een gegeven moment dacht je, ik ga nu leren gitaar spelen. Hoe ging dat precies? Een aantal jaar geleden, ik durf niet precies te zeggen hoe lang. Mm-hmm. Om en nabij 5-6 jaar geleden, denk ik inmiddels. Heb ik ontslag genomen bij mijn toenmalige baan. Oh. Ik zat er even helemaal doorheen. Mm-hmm. Ik had even behoefte aan wat me-time, zogezegd. Ben ik er een jaartje even tussenuit geweest. Mm-hmm. En in die tijd vond ik het gewoon leuk. Ik heb een gitaar opgepakt. En ik denk eigenlijk uit alle gekkigheid van het zal me toch niet lukken. Mm-hmm. Maar we gaan het gewoon proberen. En zodoende ben ik wat gaan pingelen. Wat YouTube-filmpjes gaan kijken. En heb ik het eigenlijk zo geleerd. Vet. Je bent dus een heel creatief persoon. Je maakt muziek en je vertelde dat je ook houdt van schilderen en tekenen. Hoe zie je dat dan voornamelijk terug in je dagelijks leven? Nou, als ik er tijd voor heb, ja? dan ga ik het liefste naar mijn schildersezel en dan ga ik gewoon wat in de weer met kwasten. Ja? Ik ben bijvoorbeeld ook heel erg gek op planten, enorm gek. Zit je op de goede plek. Ja, absoluut. Ja. Vind ik het dus ook heel erg leuk om wat planten die ik heb staan na te tekenen en te schilderen. En dat gaat mij, voor mijn plezier, gaat dat heel goed af. Ja. Vet. Kunnen we dat ook nog ergens terugzien? Of is dat ook iets wat je voornamelijk voor jezelf houdt? Dat is echt iets wat ik voornamelijk voor mezelf houd. Het is wel mooi dat je dus heel veel dingen kan doen echt voor je eigen plezier. Ja. En planten? Vertel je net over, je zit achter een hele mooie plant en je zei net ook dat je die ook thuis hebt. Ja, absoluut. Tegen mij. Misschien voor de kennis Strelitzia, wat een paradijsvogelplant is eigenlijk. Ik heb er zelf ook een, die is bijna net zo groot. Ja, en dat is wel een van mijn lievelingsplanten. Ja? Het is bij mij in een enorme jungle. De laatste keer dat ik telde, had ik om en nabij 55 planten. Dus je kent bijna door een bos heen. Ja, dus, en het zijn net als mijn kinderen. Ja. Ja, en daar moet je dan ook wel heel goed voor zorgen, voor die planten. Ik heb thuis een aantal cactussen en die overleven het maar net. Dus ik vind het heel knap dat je dat allemaal zo kan. Ja, er zit veel tijd in, veel zorg in en om het allemaal een beetje goed te houden. Mm-hmm. En, ik vind het ook enorm leuk als dat scheelt. Ja, het vrolijkt ook wel heel je huis op en dan ook je dag. En als je daar ook inspiratie uit kan halen, is dat wel heel mooi. Ja, absoluut. Zeker. Ja. Daarnaast hebben we nu een beetje over je hobby's. Je hebt natuurlijk ook, of tenminste, natuurlijk, daar hoef ik helemaal niet van uit te gaan. Maar je vertelde net dat je gestopt was bij je oude werk. Hoe zien we jouw creatieve kant terug in jouw werk, als ik dat mag vragen? Ik denk dat je dat het beste terug kan zien in de filmpjes van Voorne Putten Spreekt. Ja? Daar heb ik enorm veel vrijheid om de werkjes te maken die ik maak. De vragen te stellen aan de mensen op mijn eigen manier, de kleding die ik aantrek, de manier waarop ik sta of de positie waar ik sta, dat mag ik allemaal zelf invullen. Leuk. Dus daar haal ik enorm veel creativiteit, kan ik daarin kwijt. Mm-hmm. En verder in mijn werk, momenteel werk ik bij een bakker.
Okay, ik vind het ook enorm leuk om met broden bezig te zijn en wat van die broodjes te maken en te bakken. Ja. Dus daar kan ik er toch een beetje in kwijt. Oh, ja. Vet. Nou ja, voor een spreekt. Hoe ben je daar precies mee begonnen en wat was het doel? Of als er een doel aan vast zat? Ik denk dat dat is gekomen omdat ik altijd al naar Link Media luisterde op de radio in de auto. En dat het toch ergens misschien een stukje trots is. Dat je dan trots bent op Spijkenissen, op waar je vandaan komt. En dat je dan ook het lokale nieuws hoort en lokale reclameberichten. Mm-hmm. Dus luisterde ik eigenlijk altijd al naar Link Media. Ja. En omdat ik heel lang al zoekende ben naar mijn droombaan en naar wat ik later wil worden, laat maar zeggen. Heb ik me daar eigenlijk aangemeld met een open sollicitatie van, joh, kan ik hier wat betekenen? Kan ik hier iets in doen? Leuk. En zodoende ben ik eigenlijk vanzelf bij Voor een Putten Spreekt terecht gekomen. En is dat een programma geworden die weliswaar voor mij gemaakt is. Vet. Ja. Dus het is ook een beetje je eigen projectje waar je zelf lekker mee absoluut. Echt alles zelf kan kiezen hoe het uiteindelijk loopt. Ja. En ik vind het ook heel leuk. Ik heb totaal geen moeite om de straat op te gaan, met mensen te vragen en met mijn spontaniteit gewoon op mensen af te stappen. Heel leuk. Vind ik knap. Ik weet niet of ik het zelf zou kunnen. Ik denk dat ik toch wel een beetje nervositeit zou hebben. Maar het is wel heel mooi dat je inderdaad je trots daarmee ook kan laten zien van ik kom hier vandaan, dit zijn mijn mensen en hier kan ik gezellig mee praten en alles uiten wat ik zou willen. Ja, ja, ik denk dat dat het hem voornamelijk is, wat je zegt. Ja, dat toch de trots waar je vandaan komt. Ja. Heel vet. We hebben het gehad over schilderen, gitaarspelen. Je bent bij de omroep actief. Zijn er nog andere dingen die je heel graag doet, waar we het nog niet over hebben gehad? Ja, dat is een goede vraag. Ja, ik heb in de afgelopen jaren verschillende dingen gedaan, verschillende projecten gehad. Mm-hmm. Voordat ik dit als vrijwilligerswerk deed, heb ik heel lang als EHBO-vrijwilliger rondgelopen op evenementen. Eigenlijk vanaf mijn 15e al liep ik als broekie met een heel gigantische EHBO-tas op mijn rug. Bij bijvoorbeeld Spijkenissen Festival en het Vliegerfestival, noem het maar. En zoals ik al zei, ik vind het leuk om van alles te doen. Ik probeer de nieuwe talen uit. Ik hou van koken, ik hou van planten. Ik ben altijd wel ergens mee bezig. Ja. Leuk. En dat is allemaal wel druk, maar zijn er ook een paar van deze hobby's die je dan echt kan gebruiken voor je rust? Ik denk dat ik voornamelijk heel veel rust haal uit het lezen van boeken. Het schilderen, tekenen. Dat ik daar een stukje creativiteit in uit kan of in kwijt kan. Ja. Ik merk dat ik in het dagelijks leven niet altijd mijn creativiteit kan uiten in bepaalde beroepen die ik heb gehad. Ja. Dus daarnaast probeer ik mijn stukje rust terug te vinden door bijvoorbeeld iets daarin voor mezelf te doen. Ja. Desnoods een spelletje te doen op de PlayStation. Ook belangrijk om dat toch even meer te pakken voor jezelf. Al is het even Minecraft, hoe kinderachtig dat het ook klinkt. Gewoon eventjes net even dus moment voor jezelf. Is wel ook belangrijk. Nou ja, voor boeken lezen zijn we hier in ieder geval op de goede plek. Dus als je zometeen nog eentje uit wil zoeken, ga je gang. Ja, lijkt me fantastisch. Ja. Is er nog iets waar je het nog graag over zou willen hebben? Ik denk het niet. Ik denk dat we heel veel al gehad hebben in de korte tijd. Ja. Fijn, dan wil ik je heel erg bedanken dat je hier wilde zijn. Ja, en, graag gedaan. Superleuk en hopelijk zien we je volgende keer weer. En misschien kan je mij ook een keer interviewen op de straat. Ja, lijkt me hartstikke leuk. Ja. Andersom ook hartstikke bedankt dat ik hier mocht zijn. En lijkt me leuk om je een keertje tegen te komen. Gezellig. Ja. Leuk. Dankjewel. Alsjeblieft.